Ik verwacht je van deze dag eigenlijk net heel veel. Ik laat het gewoon om me heen komen. Ik maak er een leuke dag van. En het enige wat ik net wil, is dat men hier er al gaat. Het is heel mooi hier. Maar wie ook wat op 1 jaar lengte, werd toch het een beetje een sloep lieken. Dus ik ga er mooi lagen in maken. En ik heb gekozen voor een goudblonde kleur. Dat zit dan heel mooi warm in het gezicht. Daar ga ik mooie blonde highlights op doen. Dan haast ik weer wat een speelser effect. Het zit heel mooi bij de lagen. En ik ga er ook een bos krullen van maken. Dat vond ik al wel heel mooi steen. En daardoor komt de kleur nog extra mooi uit. Dat is al mooie kleurschakeringen in hier. En het is een heel mooie herfstkoepeur eigenlijk. Ik ben begonnen met een azulencrème. Dat is een crème afkomstig van een kamelenplant. En die kalmeert de huid. Haar huid weer best wel reed en rustig. En terug het mijn dagcrème eigenlijk in de basis al om te brengen. Hoe het minder make-up te broeken. Met terug het eigenlijk een minder plamuurd effect krijgt. Ik ga daarna wel een dagcrème broekt. Waar ik een tintje onder zit. Zodat je toch het, een mooie gloed krijgt. We worden wat bleker deze tijd. Dus het jouwt gewoon wel een heel mooi gezonde gloed. Ik ga haar wenkbrauwen aanzetten. In het begin van de wenkbrauwen in de midden eigenlijk wie het wel mooi donker, maar naar de boetenkant waar het steeds lachter zegt eigenlijk de wenkbrauw net goed meer. Dus ja, ik ga helemaal aanmaken. En ik ga een oogschaduw aanbracht in de tint donkerbruin met een soort wienrede tint. Het mag net een te huddereerd worden, maar een zacht redige bruine tint vond ik toch wel mooi steen. Ik weet die warmte die ik naar hier weer omkomt, vond ik gewoon heel mooi. En ik de wienrede kleur ga ik weer omkomen letten in de lippenstift. Greetje heeft ontzettend veel leuke sets aangehad, waaronder een zwarte set, een hele leuke groene set. We zijn toch geëindigd met een hele mooie Bordeaux set. Waarom? Het is toch even wat anders dan anders, omdat ze toch eigenlijk altijd het liefst kiest voor wat veilige kleuren. Greetje heeft over het algemeen het liefst een broek aan. En omdat het toch echt een leuke dag is, echt een make-over dag, hebben we gekozen voor een tuniekje. Gezien het een herfsttype is, vind ik haar erg mooi in rood staan. Dus ze voelt zichzelf er heel erg prettig en lekker bij. En ik sta er volledig achter. Ja, ik heb echt een prachtig mooie dag gehad. Ik ben vanmorgen begonnen bij de kapper. Prachtig mooie krul hierin, prachtig mooie kleur erin. Daarna had een schoonheidsspecialist die mooi opmaken. Toen ben we eindigen bij Maar. Ik heb een prachtig mooi setje. Dus ik ben dik tevreden en het is meer dan dat ik verwachtte hier nog.